Maar die ook. Ja, oké. Dit is echt zo'n dom. Hoe leuk is dit dan? Kijk, ik dacht eigenlijk auto's hier langs, maar ik was wel nee. Ik denk dat we dan beter. Ja, maar ook dat nog fit niet misschien. Maar dan kun je beter naar je auto aan, dan kun je wel beter opgeleiden. Ja, maar dat staat een beetje tussen hoofd gebouwd. Komt nooit, komt nooit. Ja, ja. Ja, ik denk dat wij wel doorgaan. Thank you.